Hey, goedemorgen Merel. Je spreekt met Robert Kovacs vanaf mijn kantoor in Hendrik in de Ambacht. Je zou zeggen eindelijk, hè? Eindelijk. Zoveel technologie, zoveel communicatiemogelijkheden en je krijgt elkaar maar nooit te pakken. Nou, maar ik weet het Merel, jij bent druk, ik ben druk en dat is helemaal niet erg. Ik heb jouw profiel onder de loep genomen, jouw website. Ik zie wat je doet, het spreekt mij aan. Je bent een topper. En mag ik uitleggen waarom ik de moeite heb genomen om met jou in contact te komen? Merel, mijn bedrijf Winstgarantie is gespecialiseerd in het werven van nieuwe klanten en het verhogen van verkoopresultaten voor diverse bedrijven en ondernemers op no-queue, no-pay basis. En mijn vraag aan jou is, als ik jouw manier kan laten zien hoe jij nieuwe opdrachten aan kunt trekken dankzij referenties van andere ondernemers, zou je daar dan 15 minuten van je tijd voor over hebben om hier serieus naar te kijken? Kijk, dat klinkt heel erg positief. En die 15 minuten hoeven we nu niet te hebben, want die heb ik ook niet. Maar ik maak eventjes een notitie. Wat ik met jou wil gaan doen, Merel, om te beginnen wil ik eerst een belafspraak met je maken. Want ik ga je achter de schermen laten zien hoe je zoveel mogelijk opdrachten, cliënten, klanten, kopers, you name it, kunt krijgen als je maar aan kan voor maar 3% van je omzet. En dit is vertrouwelijke informatie en je kunt dit direct toepassen om meer verkoop, omzet en winst te creëren met minder kosten. Ontzettend belangrijk. En mijn vraag aan jou is, wanneer kan ik jouw volledige aandacht krijgen voor ongeveer 15 minuten? Jammer. Ja, dat is perfect. 9:30. Kijk. Moet je hem... Neem maar op hoor, geen probleem. Ja hoor, geen probleem. Yes, Merel, jij bent druk en dat is positief. Wat ik ga doen, ik ga je alle aanvullende informatie ga ik naar je toe inmailen in de loop van de dag, inclusief onze afspraakbevestiging, zodat jij alvast informatie tot je kunt nemen. Dinsdag 9:30 bel ik jou en neem ik jou achter de schermen mee, laat ik je alles zien en leg ik je alles uit. En dan gaan wij gewoon heel simpel kijken of dat wij een match hebben. Ik zie een match. Maar nu jij nog. Ik kijk er naar uit om je beter te leren kennen. En bij deze wil ik jou vast bedanken voor je vertrouwen en je tijd. Ik heb jou geweld. Maakt niet uit hoor. Fijne dag hè. Hoi hoi.